Flink wat opschudding in het centrum van Roosendaal vandaag. Een gewapende man uit Steenberg liep daar een kroeg in en schoot om zich heen. Een arrestatieteam van de politie kwam eraan te pas om hem op te pakken. Zometeen gaan we naar Roosendaal. Eerst maar eens even kijken wat er vanochtend nu precies gebeurde. Rond 22:30 wist de man tijdens de opening van Café Chagall aan de markt in Roosendaal binnen te dringen. En hij loopt gelijk door naar achteren, zeg maar, halverwege de zaak, hebben een trap. En daar begint hij te schieten. Dus zomaar in het wilde weg, zeg maar. Samen met zijn personeel wist Oosterbos naar buiten te vluchten en belde hij meteen de politie. De verwarde man verschanste zich daarna in het café. We kregen diverse meldingen dat er geschoten zou zijn en vandaar dat het direct groot is opgeschaald. En dat ook snel het AT, die waren hier binnen 20 minuten, dat het AT ook ter plaatse is gekomen. Uiteindelijk ging het arrestatieteam in onderhandeling met de verwarde man om hem naar buiten te krijgen. Rechtsboven, eerste verdieping. Ahmed. Ahmed. Kan je open de raam? Kan je het raam openmaken? Een stukje openmaken? Dankjewel. Ahmed. Alles goed met je? Niet goed? Ik ben hier samen met mijn collega. Om met jou even te praten, oké? Okay? Er gebeurt helemaal niets met je. Je hoeft niet bang te zijn. Na een uur of twee ging het arrestatieteam via de achterkant van het pand naar binnen en overmeesterde de man. Er raakte niemand gewond. Ja, speelde zich allemaal af op de markt dus in Roosendaal. En daar is ook verslaggever Sid van der Linden. Ja, Sid, wat weet je over die gewapende man? Had dit ook echt gemunt op dat café achter jou? Ja, niemand weet eigenlijk wie deze man is. Hij kwam zomaar binnen, begon in het wilde weg om zich heen te schieten. Sommigen zeggen ook dat hij onder invloed zou zijn van iets. En ook de eigenaar van Café Chagall wist niet wie hij was. Ik zou het echt niet weten, ik heb hem nog nooit gezien. Maar wel een mafkees, denk ik. Ja, hij is in ieder geval opgepakt en hij is afgevoerd. Dus gelukkig zat er voor de rest helemaal niemand binnen, geen gasten. We waren met z'n drieën waren we aan het werk en we zijn langs de keukendeur zijn we eigenlijk gevlucht. We zijn gewoon weggelopen. Ja, en toen heb je het overgelaten aan de politie natuurlijk. Ja, Sid, het gebeurde allemaal op klaarlichte dag. In het centrum dus van Roosendaal. Arrestatieteam erbij, daar moeten veel mensen gezien hebben. En dat moet indruk gemaakt hebben, denk ik. Ja, ze zijn zich hier echt rot geschrokken. Hè? Dit is een groot plein met veel terrassen. En veel van de andere café-eigenaren die waren vanochtend al bezig met het opstarten van hun terras. En die hebben dus een heleboel meegekregen. Er kwam iemand de markt opgelopen die niet helemaal spoorde. En mijn medewerkers zagen dat gebeuren. En die dacht bij de regen, ik doe de deur dicht, want die willen we hier niet binnen hebben. Ik dacht toen, oh shit, gelukkig waren we zelf nog niet open. Want dan was ik de eerste geweest die beneden was. En daarna zijn we gewoon gaan kijken wat er allemaal gebeurde en hoe de politie het ging oplossen. Ja, uiteindelijk heeft de politie die man gearresteerd. Is die kroeg achter jou alweer open? Nee, want hier is nog technisch onderzoek bezig van de politie. Want de politie wil zeker weten of en hoe er nou precies is geschoten. Dat café gaat dus op zijn vroegst morgen pas weer open. Dankjewel, Sid vanuit Roosendaal.